Goedenavond, het is zaterdag 10 april. U krijgt het nieuws van vandaag. 4 tieners zijn gisteravond gewond geraakt bij een auto-ongeluk in de buurt van Poortvliet. De auto kwam in een sloot terecht. 3 jongens van 14 en een meisje van 15 zijn naar het ziekenhuis gebracht, met onder andere botbreuken. De 20-jarige bestuurder van de auto uit Sint Maartensdijk raakte als enige niet gewond. Hij wordt door de politie aangemerkt als verdachte. Ook in Schoondijken was een ernstig ongeluk gisteravond. Daarbij raakte een 21-jarige vrouw gewond. Ze botste tegen een stenen muurtje en reed een houten boerderijkraampje omver. Ze is door de brandweer uit haar auto gehaald en met spoed naar het ziekenhuis gebracht. De politie meldt dat er een sterke alcohollucht in de auto hing. Hoe komt het dat u last hebt van die schouder? We zijn beschoten. Beschoten? Ja. Schietincident! Nederlanders hebben coronavaccins gestolen van de Belgen en daardoor proberen de zuiderburen onze infrastructuur plat te leggen. Met dit scenario ging het Korps Nationale Reserve van de Landmacht vandaag aan de slag bij Ritten. Een oefening om het oproepleger scherp te houden. Als er echt een situatie is dat we worden ingezet. Laten we hopen dat het nooit gebeurt uiteraard, maar daar trainen we wel op. Dat mensen ook weten wat ze moeten doen en hoe ze moeten handelen. En dat zie je in deze scenario's terugkomen. De Zeeuwse afdeling van de Nationale Reserve is op zoek naar nieuwe leden. Want mede door vergrijzing loopt het aantal de laatste jaren drastisch terug. We eigenlijk een compete hebben met eigenlijk 152 man organiek. Ja, we zitten iets rond de 80 nog maar. Dus het is best wel een leeglopen. Daarom worden de pelotons nu ook samengevoegd. Ook de komende week zijn er nog oefeningen rond Ritten. Schouwen-Duiveland barst van het jonge talent. En dat kwam vandaag samen in Brogum-Zierikzee, waar de opnames plaatsvinden van Het Talent van Schouwen-Duiveland. Dit jaar de 6e editie, maar dan in een ander, corona-proof jasje. Het evenement wordt namelijk online uitgezonden en dat betekent aanpassen en alle zeilen bij voor de organisatie. Voorheen kwamen natuurlijk alle deelnemers tegelijk het theater binnen met vaders en moeders, opa's en oma's, broertjes en zusjes. Maar ja, helaas hebben we ze nu om en om moeten laten komen in een tijdslot. Van tevoren de zaak opnemen en helaas wordt dan pas volgende week de prijswinnaars bekendgemaakt. En, hoe ging het? Het ging ontzettend goed. En nou, we hebben veel gerepeteerd en met de repetitie dan ging het nog wel eens mis. Maar deze keer ging het in één keer goed. Het was leuk om te doen. Gelukkig hebben we een modus gevonden om dit toch doorgang te laten vinden. Want zeker voor de jeugd is het nu ontzettend belangrijk dat er wel leuke dingen blijven gebeuren. Dat ze uit hun kamers komen en hun talent kunnen laten zien. Een aantal kasseistroken in Zeeuws-Vlaanderen ligt er zo slecht bij dat er amper nog stenen te zien zijn. Om die wegen op te knappen en te behouden is er een petitie gestart door wielermagazine Bicycling. De mooiste kasseistroken liggen in Zeeuws-Vlaanderen. Alleen deze 2 stroken in kwestie, die dreigen ten onder te gaan. Dus actuele hulp is nu nodig. Het gaat om de Bietenweg en de Knolweg bij Klingen die in erg slechte staat zijn. Fietsen over kasseien is voor veel wielrenners de ultieme beleving. Het is het gevoel dat je rijdt over een weg waar eeuwen daarvoor ook al mensen hebben gereden. Het gevoel dat je met een klepperende fiets, met je kont hard op het zadel, dat je over die weg rijdt. Ja, dat is overgeleverd zijn aan de elementen, dat is wat het is. Het liefst wil Muller een groep oprichten die de kasseistroken in heel Nederland onderhoudt. Hoe mooi zou het zijn als we straks overal in het land met fietsenthousiastelingen de kasseien gaan onderhouden. Om te beginnen in Zeeuws-Vlaanderen, want daar ligt nu onze prioriteit. Het is een saai jubileum voor de 72-jarige Oscar Huiskamp uit Dolen, die al 40 jaar molenaar is van de plaatselijke molen De Hoop. Normaal gesproken geeft hij rondleidingen, maar nu is hij vooral bezig met onderhoud. En dat begon al in 1981. Via de gemeente werd er eigenlijk een oproep gedaan van, is er iemand geïnteresseerd om molenaar te worden? En eigenlijk ben ik de enige die uiteindelijk gediplomeerd is geraakt. En in 1981 kreeg ik dus deze molen.
Maar hij was van binnen helemaal verrot, vocht erin en de wieken waren slecht. Dat was heel slecht. Ik kon er absoluut niet draaien de eerste paar jaar. 5 jaar later lukte het om de molen aan de praat te krijgen. En als er genoeg wind staat, is het volop genieten. Kijk, aan de buitenkant hangt al 4 ton aan gewicht, ruim 4 ton. En als dat op gang is, zoals nu, dan gaat het eind, die gaat met een vreselijke snelheid over de stelling heen. En als je nog harder gaat, kan je gaan tot zo'n kleine 100 km per uur, vlieg je voor je neus langs. Dat is een heel mooi zicht. Huiskamp is nog lang niet van plan dat zicht op te geven. Je hebt de verantwoordelijkheid ook genomen voor die molen. En dan kan je zeggen, aju, ik ben weg. Maar dat is mijn stijl niet. Ik vind het leuk om het te blijven doen. Tot ik het niet meer kan, houdt het op. Maar voorlopig is dat nog niet het geval en zal de molenaar nog vaak bij zijn molen te vinden zijn. Deze ochtend begonnen we nog met droog weer en veel bewolking. Maar in de loop van de ochtend begon het licht te regenen. En vanmiddag kregen we langdurig perioden met regen en motregen. De temperatuur kwam vandaag niet veel hoger dan 6 à 7 graden. Vanavond en ook vannacht wordt het af en toe droog. En het blijft bewolkt bij minimumtemperaturen rond 2 à 3 graden. Morgen krijgen we eerst bewolking en af en toe nog wat lichte regen. Maar in de loop van de middag wordt het allemaal wat droger en kan vanuit het westen de zon ook nog even gaan schijnen. Morgen liggen de maximumtemperaturen rond 5 à 6 graden bij een krachtige noordoostenwind. Dan zien we volgende week geleidelijk een wind die weer gaat draaien naar het zuidwesten. Op maandag is nog een enkele bui mogelijk, maar vanaf dinsdag en woensdag wordt het overwegend droog. En de temperaturen zullen gaan oplopen. Op dinsdag wordt het 10 graden en woensdag kan het al 13 à 14 graden worden. Tot zover het nieuws en het weer van vandaag. Zometeen een terugblik op het nieuws van de afgelopen dagen in Zeeland de Week.